De Rijt, een oude Tilburgse hertgang welke al zo'n 700 jaar geleden genoemd werd. Nu is De Rijt ingesloten tussen de Bredase weg en de spoorlijn. Hier liep vroeger de werft, een waterloop of rijt genoemd. En naar dat laatste woord is de hertgang vernoemd, De Rijt. De kern van De Rijt was een driehoekig plein omsloten door de Rijtse Straat, de Beukenstraat en de Tweede Rijtse Zijstraat. En net ten noorden van de kern lag nog een kleinere driehoekig plein met een spoel of een spuul in het midden. De Rijt was dun bevolkt, een paar boerderijen en enkele kleine arbeidershuisjes. De wegen waren zandpaden. Familienamen als Van Roessel, De Kok, Van Raak en Van den Brand kwam hier tegen. Maar meestal noemde men elkaars bijnamen, zoals de Blekker, de Slink, de Fransman, Zwarte Bet, Drikfruit, Koning Venis, de Slokbeer, de Bok, Dove Frans en Willem de Groene. In een van die kleine huisjes woonde Vrouwke van Hest, een oud alleenstaand vrouwke die haar kostje moest verdienen met het maken van busseltjes hout voor de kachels. Ze leefde erg sober, in haar huisje stond nog geen stoel. Tijdens een jacht op zijn landgoed wordt koning Willem II overvallen door noodweer. Naast de harde regen begint het ook nog te onweren. In de verte ziet hij een klein huisje staan, een veilige plek om te schuilen. Na een paar keer kloppen doet Vrouwke van Hest de deur open en ziet een totaal nat geregende man voor haar staan. Och, germ menneke, waar ziet het er uit? Kom gauw binnen, zegt ze. Kom maar zitten op mijn emmer, want ik heb geen stoel voor u. Willem ziet dat Vrouwke van Hest hem niet herkent en stelt ze op de proef door te zeggen dat hij Willem II een slechte koning vindt voor het land en vraagt dan wat zij van hem vindt. Vrouwke van Hest die pikt het niet. We zegden me nou over die goeie mens, eruit hier en vlug. En ze jaagt gewapend met een stuk hout de man naar buiten. De koning springt op zijn paard en rijdt in draf naar zijn woning in Tilburg. Een dag later stopt er een paard en kar bij het huisje van Vrouwke van Hest. De voerman komt meubeltjes brengen. Ik moet van de koning zeggen dat als hij de volgende keer langskomt, hij graag op een stoel zit, zegt de voerman. En de voerman laat een verbouwereerd vrouwtje van Hest na. Bijna 100 jaar later, in de jaren 30 van de vorige eeuw, worden er aan het begin van de Rijtse Straat enkele grotere eensgezinswoningen gebouwd. Een voorbode van wat er nog te gebeuren staat. De westelijke stadsuitbreiding is een feit. Ook dit dorpachtige stukje Tilburg wordt opgeslokt door de grote stad. De oude boerderijen en huisjes worden gesloopt om plaats te maken voor een geheel nieuwe woonwijk. De bouwers gaan aan de slag. En naast woonhuizen en flatgebouwen worden er ook scholen en kantoren gebouwd. De oude hertgang Rijt is een echte gedaantewisseling ondergaan. Wat nog rest van de vooroorlogse hertgang De Rijt zijn de huizen aan de Rijtse Straat, die men nu Academielaan noemt. Ook staat er nog een voormalige boerderij op de hoek Bredaseweg Academielaan. En er is nog een laatste stukje authentiek Rijtse Straat te zien bij de huidige Sportweg. Tilburg Onderwijsstad met plannen voor een 14 verdieping tellend complex met studentenwoningen, bioscoop, winkels, etc. etc. genaamd De City. Dat was het weer, dames en heren. Leuk dat u gekeken hebt naar een van de filmpjes uit de serie Hey Gordon mee. Meer filmpjes kunt u bekijken op mijn website www.bijonsintilburg.nl. Tot de volgende keer.